Dus wij dachten, wij gaan de toetjes eten. Mag jij kijken? Hey hallo, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Jeroen. En ik ben Bianca. En weet je wat jij verdiend hebt vandaag? Een toet op jouw neus. Nee, maar je bent wel warm. Een toetje. Een toetje? Maar toch geen warm toetje denk ik vandaag. Nee, een koud toetje. Maar ja, het is een beetje lastig hè, om een toetje zo door te sturen. Dus wij dachten, wij gaan de toetjes eten. Mag jij kijken? Dat vind ik een heel goede deal. Nee, we hebben 4 toetjes uitgekozen die wat allemaal varianten zijn op bekende snoeprepen, ofwel chocoladerepen. En daar maken ze tegenwoordig ook toetjes van. Dus daarvan dachten we van, we zijn benieuwd hoe dat ze smaken. Dit is toetje nummer 1. Tadaa! Heb ik hem? Ja, ik heb hem goed. Het zou grappig zijn, anders wordt het schierwit. Dus, nee, dit is hem. Twix Mix. Ja. En wat is het? Wat doet het? Want het zijn 2 bakjes. Ja, het is, dit bakje is voor Jeroen. En het is voor mij. Oh, en blijkbaar is er ook iets voor Sof. Nee, dit is gesuikerde yoghurt. Gesuikerd tussen haakjes, altijd leuk hè. Ben je nauw besuikerd? Als je de ingrediënten bekijkt. Maar het is gesuikerde yoghurt met een laagje karamel. En er zitten ook nog karamelballetjes in. Ik denk dat die In dat bakje zitten. in het bakje zitten. Kan er wel leuk mee rammelen. Hartstikke leuk. Ik weet niet of het toetje er beter van wordt. Staat er op schudden voor gebruik? Nou, we gaan het gewoon proberen. Uitkijken dat die karamelballetjes niet alle kanten op vliegen. Zelf ga eens met je poot van de tafel. Nou. Oh, ingenieus. Het ziet er heel charmant uit om het te doen. Nou, om eerlijk te zijn vind ik het er een klein beetje armoedig uitzien. Het is echt ook een mini bakje. Dus goed voor mensen die te dik zijn. Ja. Ik zou wel een litertje meer kunnen gebruiken. Nou, een beetje de balletjes er doorheen. Zo. Nou, cheers hè. Jullie gelijk het hele bakje Oh, leeg. je moet denk ik wel een beetje goed over de bodem, want die karamel zit allemaal onderin. Oh, ja precies. Het laagje karamel zit onderin. Zo. Nou, dat wordt wat. Ik vind die karamelballetjes wel apart, want de ene is crunchy en de andere is heel squishy. Dan nu de vraag, lijkt het op Twix? Nou, door die karamel wel een beetje. Ja. Alleen, ja, Twix heeft natuurlijk helemaal niks met yoghurt, dus dat hebben ze er compleet bij moeten bedenken. En ik blijf die karamelballen raar vinden. Nee, ik denk ook dat dit niet de winnaar is. We weten nog niet wat het wel is, maar Dit niet. deze niet. Nummer 2. Bedenk goed wat je met je laatste Rolo doet. Dat weet ik zelf ook. Ja, jij wel, ja. En daarom krijg je over 20 jaar een klap op je gezicht van een olifant. Nou, ik ben heel schattig. Ze komen per 2. Wij gaan gewoon even delen vandaag, denk ik, want we moeten door 4 toetjes heen, dus... Dat is voor de volgende keer. Mochten we besluiten nog verder te gaan. Ja, als we deze niet tevreden vinden, dan kun je hem winnen. Een crème dessert met melkchocolade. Oh, het Vind ik staat niet er in zo het tof, Duits niet? ook op. Ja, speciaal voor jou. Milchschokolade met feiner Toffeecreme unterlegt. Ja, Nou, dat klinkt toch echt... ganz geil. Wie machen wir das mit die ondertiteling? Ik weet niet hoe dat heet in het Duits. Ondertiteling? Ja, dat kennen ze alleen na synchronisatie, dus daar hebben ze geen woord voor daar. Nee. Goed. Maar dat kunnen we ook altijd nog doen. Met Duitse audio onder onze video's. Ik weet niet of dat je het ziet, maar je ziet dus verschillende lagen. Ja, dat doet wel denken aan de echte Rolo. Ik wilde inderdaad zeggen, dit is meer wat de verpakking belooft dan van die Twix. Want die Twix, ja, die karamel, dat deed inderdaad wel een beetje denken aan Twix. Maar dit smaakt inderdaad gewoon als Rolo, maar dan in een iets andere substantie. Ja, en een stukje groter ook. Als je dit nou invriest, hè. Dan wordt het misschien een echte Rolo. Nou, dat is weer iets voor een volgende keer. Maar daar hoeven we niet gelijk te laten zien. Ik dacht meer voor onze video creatief met toetjes. Nummer 3. Enthousiast. KitKat! Ook een van onze favorieten. Nee, jouw favoriet, hè? Een van mijn favorieten. Dus ik ben benieuwd hoe deze als toetje smaakt. Ja. En het is KitKat Popshock. En het is yoghurt met wafelsmaak. Dat klinkt als een variant op gewoon de Twix.
Het is ook weer met zo'n apart bakje. Je kunt er ook weer lekker mee rammelen. Dus als je er niet van houdt, kan je het aparte bakje... Vraag maar aan Rudolf. En kijk, hier zit ook een breeknaad. Dus ik ga het nu even proberen om dat vast van tevoren te breken. Dat lukt niet. Te ingewikkeld. Oeh, maar dat zijn hele grote popshocks. Maar ja, goede 1,5 centimeter denk ik. Ja. Zo, plof. En je keilt ze zo in één keer in de yoghurt. Dat gaat beter dan bij die Twix, want er was het 1 hoopje. Die yoghurt ziet er ook wel echt uit als yoghurt. Dit ziet er toch wat meer plausibel uit. Zo. Oeh. Oeh. Popshock, die stukjes, dat is lekker. Dat is geen probleem. Maar die yoghurt vind ik raar. Het is niet vies. Maar het lijkt niet op yoghurt. Nou, het probleem is denk ik, je proeft dus wafelsmaak, maar nog wel steeds het zurige van de yoghurt. En dat, nou ja, wafel is natuurlijk gewoon echt meer zoet. Misschien moet je hem een kwartiertje laten staan, dat de chocola wat meer door de yoghurt kan of zo. Misschien even een keertje gewoon heel wild roeren, dat helpt. Wie heeft daar nou tijd voor? Nou, je kan toch gewoon als je begint met eten, dan zet je het vast klaar, weet ik veel. Verzin er wat op. Je kiest zelf voor zo'n KitKat toetje. Soms niet. Soms kopen je ouders het. Dan stuur je je ouders terug naar de winkel. Nou, dat zou ik ook doen. Nou, de chocolade die smaakt inderdaad wel als KitKat. De yoghurt is er weer compleet bij verzonnen, want dat heeft eigenlijk helemaal niks met KitKat te maken. En ik vis even de KitKat eruit. Voor mij, ik pik ook nog eens een stukje KitKat. Dat is mooi. Voor mij is dit ook geen winnaar. Eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal als met de Twix. Nummer 4. Hoeveel vingers steek ik op? Hoeveel? Ik weet niet, ik zie je andere hand niet. Bros. Bros. Ja. Krakende mousse. Ja. Dat klinkt heel veelbelovend. Ja, en een bros staat natuurlijk bekend om de luchtigheid, maar er zitten krokante laagjes tussen. Krokant. Krokante. En ze zeggen zelfs krakende smeltsensatie. Oh jee, ja, hij Nou, staat al wordt een een tijdje buiten de sensatie, koelkast. hè? Ik hoop niet dat hij al gesmolten is. Nou, hoorde je niet net wat kraken dan? Dat was deze dus, Oh, hè? ik dacht dat dat jouw hersenen waren, joh. Nou, ik geloof dat jij niks krijgt. Ja, deze komt inderdaad in een verpakking van 4. De rest is al mij heel karig. Nou, Ja, nou, maak hem dan open. rustig. Hij ziet er wel echt leuk uit, vind ik. Ja, Vind je niet? qua uiterlijk vind ik deze het best uitgewerkt. Ook wel handzaam. Maak geen troep. Ideaal. Het is net cement. Er komt er de krokante laagjes, hè? Die houden alles zo hallo. Ja, nou, ik ga er gewoon even lekker doorheen. Ja. Nee, ik hoor hem niet kraken als ik er doorheen ga zo. Als je hem opeet, hoor je hem ook niet kraken. Niks krakend aan. Nee, hè? Oh, het laatste stukje. Dan hoor ik een heel klein... Ik vind het ook... ja, Bros kennen we natuurlijk als die repen met die bubbeltjes. Heerlijke melkchocolade van Bros met bubbelde bubbeltjes. Bros is beautiful, baby. Qua smaak haal ik hem er hier niet echt heel erg uit. Nee? Oh, ik wel. Niet helemaal, maar ik... Ik vind niet heel erg veel verschil met gewone gemiddelde chocolademousse, om heel eerlijk te zijn. Qua substantie lijkt er inderdaad wel op. Hij is qua smaak wel, het lijkt meer op de Bros. Het is wel afwijkend dan andere chocolademousse. Dus dat ben ik niet met je eens. Pluspunt van deze vind ik wel de stukjes die erin zitten. Want dat ben ik in andere chocolademoussen nog niet tegengekomen. Ja, maar een krakende sensatie Het kraakt niet, maar het is wel een sensatie. smelt. Vooral dat smeltsensatie, dat wel. Maar krakend, ja. Ja, verpakking misschien. Zouden krakers dit nou ook vaak eten? Maak het of kraak het. Ja, dat bedoel ik. Er zit wel, die is voor jou. Onderin zit een enorm plakkaat chocola. Succes ermee. Oeh. Oh, maar die komt er ook echt niet uit. Hè? Oh ja. Jawel. Dit is die krakende sensatie. Die zit op de bodem. Dit is onze winnaar van vandaag, het Rolo-toetje. Als je deze video nou leuk vond, geef hem dan even een duimpje omhoog. En vergeet niet je te abonneren op ons kanaal voor een volgende smaaktest of een andere leuke video. En ondertussen gaan wij deze opeten. Die ga ik opeten. Leuk dat je keek. Tot komende zondag. Doei. Nee! Nee! Oh, wil je dat in één stuk doen? Nog een keer? Ja, maar dan was het... Nou, oké.